De majesteitelijke toren van de Nieuwe Kerk in Delft keek neer op een bont palet van kleurige uniformen. De fanfare, tamboer, jachthoorn en trompetterkorpsen marcheerden op, in strakke lijnen. En feestelijke marsmuziek weerkaatste tegen de gevels van het historische Marktplein. Taptoe Delft 1961. Zeven verschillende korpsen trokken heen en weer tussen Nieuwe Kerk en Stadhuis, in een volmaakte harmonie van klank en kleur. Terzijde van dit unieke paradeterrein liet Hugo de Groot vervolgens zijn wakend oog gaan over een tafereel uit onze militaire historie. In een open calèche maakte zijn koninklijke hoogheid prins Frederik, de vorstelijke bevelhebber van de gemobiliseerde Nederlandse armee uit 1831, zijn intocht. De prins was vergezeld van zijn gemalin, prinses Louise van Pruisen, een hofdame en een kapitein-adjudant. Op het Marktplein, nu een legerplaats in het zuiden van ons land, stond het wapen der cavalerie gevechtsklaar aangetreden. Kurassiers, dragonders en lanciers, gestoken in de kleurrijke uniformen van die dagen, presenteerden zich aan hun bevelhebber, voor wie zij een sabelexercitie uitvoerden. De officieren en onderofficieren eisten ook in die tijd al dat het tenue tot in de puntjes verzorgd was. En wee je gebeente als je chacot niet recht stond. Nadat hij nog een aantal onderscheidingen had uitgereikt, verdween prins Frederik met zijn gemalin en zijn gevolg van het toneel der historie. Stond de twee voorgaande jaren de taptoe in het teken van de koninklijke landmacht en de koninklijke marine. Dit jaar werd de aandacht van de bezoekers in het bijzonder gericht op de koninklijke luchtmacht. Begeleid door de luchtmachtkapel en het tamboerkorps marcheerden 14 vaandeldragers op. In de vlaggen zijn de squadron-emblemen geweven die de taak uitbeelden waarvoor de verschillende eenheden zich zien gesteld. De Nederlandse luchtmacht leverde een dappere strijd tegen de overmacht in de meidagen van 1940. Aan het wapen als geheel werd hiervoor de militaire Willemsorde toegekend. En met trots voerde men het vaandel waarin deze orde is aangebracht in de taptoe mee. In de feestelijke show van kleur, beweging en muziek liep ook een escorte van vliegers mee, gekleed in vliegoverall en felgeel zwemvest.
Voor zijn perfecte demonstratie kreeg de Koninklijke Luchtmacht een hartelijk applaus van het op deze middagvoorstelling merendeels jeugdige publiek. Het demonstratie- en exercitiepeloton van de Luchtmacht Instructie- en Militaire Opleidingsschool zette dit jaar zijn beste beentje voor. Het was immers de taptoe van de luchtmacht. De feilloze afwerking van de oefeningen, waarbij de mannen zich opstelden en exerceerden, zonder enig hoorbaar uitgesproken bevel, maakte zeker indruk op de jeugdige toeschouwers. De taptoe werd besloten met een indrukwekkende finale, waarin alle korpsen en manschappen nog eenmaal aantraden. Het spreekt bijna vanzelf dat de voor ritme zo gevoelige jeugd geheel in de ban raakte van de cadans der muziek. Tijdens de massale afmars getuigde het duizendkoppige publiek nogmaals van zijn bewondering. Toen het feest was afgelopen, stroomden de kinderen het marktplein op. En zij wisten daarmee de strakke militaire lijnen uit, maar niet de herinnering aan deze Taptoe Delft 1961.